Zo, daar zijn we weer. Tour 23 en voor vandaag ook even de laatste tour. Het begint wat schemeriger te worden, dus we zullen straks niet meer goed kunnen zien. Enfin, nog even laten zien, Tour 22, hoe ik geëindigd ben. Ik heb een vaste boven op het stokje en een stokje boven het vaste. En de laatste twee stokjes heb ik één vaste erboven gedaan en een stokje ernaast. We gaan nu beginnen aan Tour 23, stevens weer een meerdering. Indien jij niet wil meerderen, dus niet meer getailleerd wil, dus niet meerderen. Dus gaan we de eerste stokje alleen maken en geen twee stokjes in de eerste. Eén lossen en werk draaien. Dus als je niet wil meerderen, hier maar één stokje maken. We gaan nu wel meerderen. Dus in het eerste stokje twee stokjes maken. Eén stokje. En dat is het tweede stokje. Wat staat er nu? Let op dat je goed blijft doorgaan. Dat je bovenop een vaste een stokje maakt en bovenop een stokje een vaste. Dus hier hebben we de meerdering gemaakt. Ik ga nu hier bovenop de vaste een stokje maken. En een vaste bovenop dit stokje. Dus stokje boven het vaste, vaste bovenop het stokje. Stokje bovenop het vaste, vaste bovenop het stokje. Ik doe nog een paar steken met jullie samen. Hier hebben we de vaste. Daar maak je weer een stokje. Bovenop het stokje maak je een vaste. Bovenop de vaste maak je een stokje. Bovenop het stokje maak je een vaste. Enfin, dit ga je dus herhalen. Ik heb hier dus mijn meerdering gemaakt. Ik ben geëindigd in de voorgaande toer boven voor het laatste stokje met een vaste. Daar maak ik een stokje. Bovenop het stokje maak je een vaste. Bovenop het vaste maak je een stokje. En zo ga je door tot het einde. Hier is het einde bij mij. Zoals je ziet, ik ben geëindigd met het patroon met een vaste. En het laatste heb ik een stokje gemaakt. Hier maak ik dus een stokje boven. En in de laatste steek maak ik twee stokjes. Want we gaan nog steeds meerdere in deze toer. Dus aan het einde twee stokjes. En daar boven de vaste een stokje. Bovenop het stokje een vaste. Zo ga je dus die kant op. Ja, ik hoop dat dit duidelijk is. Dat is de enige toer in de Pied de Poule dat wij meerderen. Toer 24 staat herhaald toer 22. Toer 22 wil dus zeggen, hier in deze, in toer 24, hier heb je als het goed zijn meerdering gemaakt met twee stokjes. Let op dat je goed uitkomt. Hier heb ik een vaste, daar maak ik een stokje boven. Dus boven dit stokje maak ik een vaste en boven die andere maak je gewoon een stokje. Dus je moet zorgen dat je patroon eigenlijk door laat lopen, plus de steken erbij pakt die je gemeerderd hebt. Ik zal zo direct nog eens toer 24 gaan herhalen met jullie, maar aan zich is het gewoon hetzelfde. Goed, ik ga dit filmpje afronden en op Facebook weer plaatsen. En dan kunnen jullie later terugkijken op YouTube. Alvast veel succes!